Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien Live. Het is wijze het budget dat we altijd weer in uit de muziek verhoord hier onder de tafel in het Omroep Friesland Café uitnodigen om vooral over de passie, muziek, skiernis en het nou te praten. En Joet is dat een bijzonder man, mijn bijzonder project, laat ik het samen even uitdrukken. Want ik ga hier een prachtig boek van mijn noorstel is Rock'n'Roll in Friesland, 1960. 1999. Geerstaller van dit alles is Robert Wielinga. En die is hier de gast. Robert, mooi dat je best. Welkom. Dank u wel. Ik ga je wat meemaken met openingen en oerhandigingen en tentoonstellingen en dat soort zaken. Ja, het weer even druk deze week. Ze is nog een beetje in de flow van de release, om het maar eens te drukken van dit boek. Net als mijn vrouw zit ik nog wel een beetje in de flow van de release. Elke dag is er weer wat. Maar ja, wist, als het onder een project twaalf heel werk is, dan wist ik blij dat het er is. En als mensen het mooi vinden, was die een hast, dan mij is best een liedweekje, denk ik wel in flow blijven, denk ik. Nou ja, en heel wel zo'n boek moet ook een beetje verkocht worden. Zeker, natuurlijk, dat is ook zo. En dus een beetje aandacht is altijd welkom, denk ik. Ja, zeker, alle aandacht is welkom. Ja, zeker. Ja. Waar is Robert Wielinga in muzikaal opzicht? Waar is het ooit met hij begonnen? Qua smaak? Is het van een radiotransistor? Of is het wel een platenspeler? Ja, nou, mijn eerste platenspeler die kreeg ik van mijn opa. En toen dacht ik, goh, ik kom thuis. En hij doet het. Ik lees er een plaatje op en die er dan bij dienen. Maar dat wie dan een platenspeler, die moest nog aansluiten worden op uw radio. Want dat weer eigenlijk de uitgang oors werkte net. En ik wist net hoe dat moest. Dus ik ga midden voor mijn nieuw verworvenheden op een groenlijn mij het eer om dat plaatje wat ik erop leg te jaren. Dat is het eerste begin, zeg maar. Letterlijk van een nul het is. Letterlijk van nul, mij de nul op een groen, zeg maar. Zo is het een beetje. Is de plaat nog trouwens? Welke plaat is het weer? Nee, ik denk dat ik die van mijn opa kreeg. Nou, dat weet ik eigenlijk net. Ik weet wel de eerste plaat LP die ik zelf kocht. Dus ik denk wel wat singeltjes bij zelf, maar de eerste LP die ik zelf kocht, van mijn eigen yield, weer een LP van Blood, Sweat and Tears. En ja, wist ik wie vanzelfs, Radio Veronica weet ik net wie die er doet al, nou dat weet ik eigenlijk nog net. Maar Radio Londen, Luxemburg en zo wist wel dat we de wie is niks. En dat wie een vreselijk krakkemikkig geluid vanzelf. Maar het wie nee en het wie oors. En het wie misschien wel een beetje wij, us generatie, denk ik. Welk decennium houdt het? De 60's? Nou, ik ben in 1952 binnen. Dus dit is ergens, ik denk eind jaren 50 van dat eerste platenspelletje, denk ik. En verder gaan we het op begin jaren 60, denk ik. Als het een jaar of 12 bent, ja, ongeveer, denk ik, dan begint het toch wel wat te ontwikkelen bij die cells. En de wie buist dus altijd wel muziek trouwens, ja. Ik geloof dat we eerst dus nog, dat je het ook distributieradio, daar is dus in. En daar luister ik dan natuurlijk wel naar, de arbeidsvitamine, dat wil ik ook al op de radio doen. Toen al? Ik denk het wel, ja. Ja, wist, ik ben nooit zo heel sterk om bepaalde zaken precies op het goede plak. Ze is maar ongeveer, hè. Of een soort van arbeidsvitamine. Dus het mooie van dit programma is, we maken er geen boek van. Nee, daarom. Dus het is een goed gesprek. Nee, dus het komt net op een periode. Nee, het komt net op een periode. Bij een boek moest altijd exact wezen. Hè? Dat ken je hier een beetje makkelijk. Maar jaren 60 en ook die ambitie, ik nog wel een deel jaren 20. Die puberteit zit een beetje in die periode. Ja, dus. de puberteit, zeker. Dat voor mij wie dat een hele wichtige periode. Hè? Wist, mijn heid, wie een drumstel tussen. Mijn heid die drumde vroeger wel in noem het maar dansorkestjes en zo, wist wel. Muzikant dus?
Ja, nou, hij was geen professioneel muzikant. Hij was graficus bij toen nog Ervan Kouwman-Smeding, de voorloper van de Louter Kranten, zeg maar, en de Friese Pers. En daar hier er collega's dat er mijn bandje ziet en wat oorswol. Het wie al je net zo heel geweldig leuk, maar hij vond het leuk en dat drumstel stiert bij u thuis. Dus daar ben ik wat begonnen te rommelen. En mijn boorjongen, die weer volle orde als ik, die wie bij de Padvinders, en dat wie de Stanley groep, en die een drumband. En mij, denk ik 20, denk ik wel, trommelaars. Hè? Ja. Dus en toen zei hij toch, en die buurjongen, jongen, dat is wel wat voor die, daar was er ook bij. Dus ik had dat dus echt maar die in, en ik had het een peri die in. Ik wie net zo'n echte padvinder, maar ik zeggen. Maar het had me echt geen kweer die. En uiteindelijk mocht ik dan zelf mee in die drumband. Ja, en dat is prachtig. Ja. Had jij nog wat die met de muziek? Meer in actieve zin van zelfspelen? Nee, wist ik kwam er eigenlijk zo achter dat ik net zo'n goede muzikus wie. Er wie een generatie, een hele generatie, denk ik, krijgt voor mij. Want wij werden niet oud. En daar hiest drummers als Klaas de Vries, Arjen Kamminga, Hans Sandbrink. Die wie dan wel van mij in mijn leeftijd. En als ik dat zeg en jedde. Ja, dan wordt altijd graag zeggen dat Leon het orde drumstel van mijn heid, dat wie net met bij de tijd. Maar bij een drumstel is het lekker goed als bij een hoorinstrument. Ja. De man of de vrouw die erachter zit, die maakt de muziek en net het apparaat. Hè. Nee, dat is wel mooi. Nee, dus ik had dat herinnerd. Ik dacht van, en dan dorst oren dingen. Ja. Hier we straks op praten, want het valt al even de naam van de eerste plaat in dit geval zelfs. Spinning Wheel, Blood, Sweat and Tears. Maar straks even nu leren wat voor herinneringen als daarom ja, dat is. Maar ik ga hem eens draaien. What goes up must come down. Spinning wheel, got to go round. Talking about your troubles, it's a crying sin. Ride a painted pony, let the spinning wheel spin. You got no money and you got no home. Spinning wheel, all alone. Talking about your Absolute klassieker draaien we in deze aflevering van Noorderwiel Live. Maar Robert Willinga te gast. Eerstehaler van het boek Rock'n'Roll in Friesland, 1960, 1999. En die data ben wel hartstikke belangrijk voor de inhoud van de verhaal. Spinning Wheel, Blood, Sweat and Tears. Ja, even de klassieke vraag. Maar waarom deze platen hartstikke zegt warme herinneringen aan? Ja, dit was mijn eerste LP. Ik denk dat ik 16 jaar weer, want die plaat is uitgekomen in 1968. Ik denk, ja, toen was ik 16 jaar. En ik denk dat het mij het eerste hield wat ik, nou misschien net heel lang mij het eerste, maar ik hier dus wat geld. En ja, daar waren LP's verkocht. En dit was een van de eerste, en ik had hem nog. Had je hem nog? Ja, ik had hem nog. Ja. Ik draai wel geen platen meer, maar ik had die LP nog wel. Ja. Geel in de kleuren van die tijd, in een paars LP-koffer, zit deze LP nog. Een mooie mix, hè? Maar het is wat poppy, het is wat rocky, maar er zit ook heel veel de jazz in. Ja. Het is de kunst van de tempowisselingen. En de onpak maakte dit voor mij bijzonder. En er staan meer mooie stikken op die LP. Hè? Maar dit wie ik de single die uiteindelijk de hitparades, ik weet niet hoe hij gestaan had, maar had de hitparades ik wel helle. Ik had wel van blazers. Dus nou wist het wie een mooie. En daar is even letter en orenband Chicago Transit Authority. Je ze voluit. Ja, dat wie ik met muziek. En natuurlijk neemt alle oren popsongs van de Veronica Top 40 en zo natuurlijk ook wel mij in die tijd. Maar dit wie wel mijn muziek. Dit hier de voorkeur is. Ja. Wie dat ik in die dus al naar wat concerten geeft of naar, ik weet niet wat het toen weer jongeren sozen of kroegen of zo wat heen. Dit wie de tijd van de koffiebars.
nou, toen is de inhoud van een koffieshop is nou wat oors als de koffiebars die ik bedoel. Dat is kok. Daar tappen ze alleen nog maar koffie. Ja, wiet en hash wie nog redelijk illegaal, denk ik. Hè, in die Ja, tijd nog. dat wist ik wie ik net zag van dat spul. En in die tijd wist ik misschien net eerst dat het... Ja, ik weet misschien wel dat het er weer... Maar het weer niks... Ik hield daar niks mee. Beetje ver van mijn bedshow. Het weer een beetje ver van mijn bedshow. Als ik een checkje rookte, dan weer het al heel wat. Wist wel. Zo. Maar het weer wel de tijd van de koffiebars in Leeuwarden. De wien misschien wel een stuk of 20. Liet ze obscure tentjes... mij een bar en wat oude meuk om op te zitten, zeg maar. Maar het wie ook zo gezellig, want waarom is het nou? Dat trost leeftijdsgenoten. En dat trost ik famkes uit Orenbuurten. Wist? Die hier is net in die eigen omkriet, maar daar wel. En dat wie, ja, het wie de jeugdcultuur, denk ik, van doe de wie net zo'n soort. Het wie nog wel een redelijk steile een stieve omjouwing bij mij ook in ziet. Een beetje de erfenis van de jaren 50 als daar. Ja, zeker. Het kan natuurlijk wel wat los in die tijd, hè. En gelukkig. Maar... Kast u een christelijk nest? Nee. Dus die barrière... Nee, die naar barrière... de rock'n'roll, om het zo maar zo te drukken, wie er net. Want vanuit het geloof, wie dat binnen het gezin heel moeilijk. Hè? Die barrière hier ik net. En gelukkig, hè, als je in die tijd, als je een jaar of 16 bent, dan worst ik wel wat ruimte ha. En die ruimte die kreeg ik wel. En bij mij ben je altijd wel wat nieuwsgierig. We best west, mij waar. En daar ben ik mem voor, nog. Ja, daar ben ik mem voor. Dus daar koek ik net zo best door, mag ik zeggen. Maar ja, wist het weer mooi. Voor mij weer het een mooie tijd met vrienden en vriendinnen. En ik ben in een leuke buurt. Ik ben opgegroeid op de Pieter Stuyvesantweg, hier in Leeuwarden. Mij direct achter is de Schepenbuurt. En ik ben daar komen te weten wie ik 4 jaar hier. En tot mijn 18e, 19e, toen ik in militaire dienst moest, had ik daar winnen. En ik herinner mij die tijd in die buurt. Ik had wel eens eerder zijn. Als je in een buurt winnest en groeit in de buurt op, dan had je 2 soorten band. Niet leuke kinderen en wel leuke kinderen. Ja, lekker zwart-wit. Ja, zwart-wit. Maar wij winnen in een buurt met een hele protte Indische families. Want die Indische families die in Nederland repatrieerd en die moesten een plak hebben. En een groot van die Indische families die kwamen te lonen in de Schepenbuurt in Leeuwarden. En de Pieter Stuyvesantweg, daar begint eigenlijk uw achterbalkon wie de Schepenbuurt, zeg maar. En die mix van die 2 culturen, die wie de wie net brune famkes of jongens en blanke famkes en jongens. Er wie leuke jongens en famkes en er wie net leuke, wist? Er wie geen enkel verschil tussen, tenminste, zo heb ik het belibben. Ik hier lekker goed Indische vrienden en vriendinnen en dat gie daar zo. En ik bij u in de flat en 2 Indische families. Ja, dat pas achternij denkt, god, dat wie dus zo. Op dat stuit wist ik niks van de achtergrond van die families. Hè. Een protte van die families, die zitten voordat ze naar Nederland kwamen, soms 2 maanden lang op een boot van Indonesië naar Nederland, omdat hun leven daar net meer zeker weer. Dat ben een hele avontuur, een hele reizen. Hele reizen. En dan kwamen ze in Nederland. En letterlijk emigreren. En dan kon je heel Leeuwarden in de Schepenbuurt te loren. Juist, ja. En eerst nog in een opvangkamp, vaak nog. En toen in de Schepenbuurt. Maar wij wisten net beter. Er wist Lieds, best fjouwer alles wat die ook komt. Dat jet bij het libben, kennelijk. En dan vreeg hij net al, waarom is dit? Waarom wonen hier zoveel Indische mensen? En het mooie vond ik altijd, ik zie het nog wel eens in oren peteren. Altijd, als ik mij een vriendje of een vriendinnetje van de lagere squalla naar Hoesgie om te watchen, dan was het eerste wat
de Indische mem zei... Robert, jij blijft toch eten, hè? Jij blijft toch eten, hè? En dat wien wij net zo wend als Nederlanders. Maar daar wie het... Gasvrij. Waarom? De Oosterse gastvrijheid, daar kennen wij als Nederlanders nog een prot van leren, ja? Maar dat is een beetje die basis dus. Dat is mijn basis, ja. Ja. Klinkt net vervelend. Nee, helemaal net. Nee, daar wie het een prachtige jeugd. Mijn squallenperiode wie misschien Josjes een beetje minder. Maar die buurt wie fantastisch. We gaan muziek draaien en dan praten we straks verder. Waarom? Bijvoorbeeld dit nummer, Joe Cocker. En She Came Into the Bathroom. Came in through the bathroom window, protected by a silver spoon. But now she sucks her thumb and wonders how the banks over Old Lagoon. She said she'd always been Ja, natuurlijk de Joe Cocker, maar She Came In Through the Bathroom. Karakteristieke stem. Prachtig. Dat is ook de reden, Robert, dat is dit nummer uitkeert. Had we bij Joe Cocker nog woord meer herinnerings... Ja, ik heb wat extra herinnerings. Dit weer in 1970 is die plaat uitgekomen. En dat wie in datzelfde jaar gaf ik mijn vrouw moeten, Ali. En ik in van de discotheken in Layout doe en het klikte wel tussen ons. Dus ik gaf haar meegenomen naar een film over Joe Cocker. Als net van Joe Cocker hoort, dan kan dat ik het einde van de relatie wezen. En een hele lange film opleveren. Maar het weer een lange film. Het weer een film, ik geloof dat de namen weer de Mad Dogs, Joe Cocker en de Mad Dogs en Englishman. En Joe Cocker maakte een tour terug Amerika. En die filmcrew, die had dat hele begin van het onkomen in Amerika tot we voortgingen, dat had ze gefilmd. En alles, het is een soort roadtrip filmt. Maar alles wat erom heen wie. All ins and outs. Alle ins en outs kwamen erin voor. En het weer roeg. Het weer prachtig wat de muziek betreft. Leon Russell, mij een grut pak on kleed in een Amerikaanse vlag op het podium. Het wie, nou ja, het wie alles wat mijn vriendinnen net weer. Laat ik het zo maar even zeggen. En hoe is het bij jezelf trouwens? Hoe volle Joe Cocker ziet er doe in die? Nou, misschien wel het idee dat het allermooiste, als je goed bent in die muziek, dan is denk ik het allermooiste op tour gaan mij de band en de crew en alles eromheen. En ik weet best dat is de mooie kant, de ellendige kant kennen we natuurlijk ook. Hè, als wat biografieën van muzikanten leest. Het rint heel vaak net heel goed hoor. Meestal iets rint het net goed zeg maar. Hè. Van alles en nog wat komt er voorbij. En, maar goed, zeg je wel mij. Maar in datzelfde jaar kwam ik nog de film over Woodstock uit. En dat weer de tweede test mij, Ali. Dat is een soort ballotage ja, dit haast. Ik mag nog net dan of dat met voorbedachte raden weer. Maar ja, dat wie zat ik erin stier. Ik weer interesseren in dat soort zaken. Dus ze ging ik mij naar Woodstock. En het Ori ben we 50 getrouwd. Dus ach, het kent goed, hè? Het gaat goed voor de leeftijd, maar het komt al een beetje. Het is wat een voor de hand lezende vraag. Maar ik stel hem toch. Film, Joe Cocker, All Ins and Outs. Ja. Woodstock, gewoon de hippies. Ja. Wist u Taskoger of wist hippie en Joe Cocker een beetje mij? Nee, ik wie een Taskoger. Ja. Nee, ik wie nou, mijn haar is nooit langer geweest, denk ik, tot op de schouders en zo, hè? Ja, en drugs. Dat kijk wel nog niet verhaal, dat zit er ook net echt in. Nee. Dat mag je hebben. Drank. Ik net zo. Nee. Dus eigenlijk ben ik een beetje saai man. Nee. Maar in ieder geval, ik wie daar net zo ontvankelijk voor. Op die ene woorden. Ik vond de muziek prachtig. Als er in Loud bandjes spelen in speeltuingebouwtjes of zo, dan dan ging ik erin. En dan, dat wel. Ja, zeker. Maar dat is die net voor in de pit, maar meer achterin te zien wat er gebeurde. Nou ja, dat
eigenlijk, ja, dat weet ik niet meer heel goed. Maar ik wierde wel. En ik vond het prachtig om dat te zien en mij te meiden. En ja, wist en heel dol als dat tussen de, nou, het is maar tussen die 16e en 20e. Dan ben je toch wel een beetje op ziek. Goh, wie ben ik? Waar kom ik vandaan? Waar wil ik naartoe? En waar sta ik nu? Hè? Maar wie die een held de rock'n'rollers van doen? Nou ja, Joe Cocker valt al even bijvoorbeeld. Ja, Joe Cocker. Ik wel. En Stones, Letter. Maar de mannen van Crosby, Stills, Nash en Young vond ik. Wist, alles wat misschien wel een beetje oors klonk. Als oors. En dat bedoel ik net mij dat het altijd maar roeger moest. Want Crosby, Stills, Nash en Young wie net roeg. Harmonieus. Maar wie orenmuziek. Het wie een mooie mix. Ja, nou nemen we dat misschien wel country rock, denk ik een beetje. Hè? Maar het week toen van de mainstream was. Ja, en dat sprutst die wel om. En dat sprutst mij om, ja. Ik heb er een gevoel bij en dat vond ik mooi. Ja. Want even het brengt naar dit boek, want ik heb aan wie wij er nog verder over praten. Ergens moet er een lijntje op een gegeven moment naar die rock'n'rollers komen. Hè? Dat hier is toen al een beetje, maar meer muzikaal had ik het idee dus. Ja, ik wie net zelf uitvoerende, zeg maar. Wanneer er een soort interesse kwam om biografieën, boeken te lezen hoe die rock'n'roll jongens? Dat is er, denk ik, altijd wel een beetje west. Alleen nog het aantal boeken over muzikanten die te nou verschijnen, kerst net vergelijken met de boeken nu die er in 60, de verschijnen net zo'n soortje. Wist het wie natuurlijk ook een muziekvorm die waar toch de oudere generatie die voor mij ziet net zou waarderen. En dat wie op dat stuit wel de journalisten en de schreeuwers. Ja, maar de establishment moest er net. Nee, die is in de luide kant. Die is zeker doelen die schreeuwen wel eens wat oren op popmuziek. Ja. Maar dat wie het dan ook wel, hè? Ja. Dus het is wel een. Ja, het klinkt nog correct over een oude man zit te praten. Maar als ik dan waarom keer, dan denk ik, dat is ook wel een schoftlien, hè? Nou, we ben bij de 50 plus. Ik ben een oude man. Ja, dat die ontkomen er net aan. Nee, we ontkomen er net aan. Ja. Maar die leefde voor muziek. Die is er eigenlijk altijd al west. Hè. De hier is wat muziekbladen, Muziekexpress en Muziekparade. Dat weer een bladen die ik mooi vond. En wat die kwamen mij. Ja, de verhalen die lees ik net in de luide krant of zelf. Nee. Maar ergens maar die fascinatie op grond kan wijzen. Want als ik bijvoorbeeld, dank Won alvast trouwens voor de mooie cv die bestuurd heeft. En wat me daarin opvalt, dat is het aantal bestuursfuncties die je hebt. Ja. Maar in de culturele wereld. Maar eigenlijk als je naar die werkbare leven. Ja. Ze is gewoon haar eigen bedrijfjes gewoon. Ze is in de marketing, in het commerciële. Maar ik zou daar geen manager was, geen tourmanager, geen programmeur. Nee. Dus ergens moet er in de boekenkast op een gegeven moment. Nou ja, ons dit er wat, ja. Anno 2020 laat je een boek leren. Dat moet ergens bij komen. Ja, maar dat denk ik. Nee, maar dat is natuurlijk. Zij komt dat wij en wanneer dat begon? Wist ik ben. Ik zei het niet correct. Al even in een tussenzintje, denk ik woe net zo dogen op het met van squallen. Ik wie misschien wel een beetje oors als oren ben in de klas. Eigenlijk zie ik op sommige momenten wel een gruwelijk hekel ons squallen. Alweer worden wie ze, het paste net al heel bij mij. Gewoon even wat moeizaam, hè, zei de stal. Ja, die best wel wat moeizaam, die periode. Op een bepaald site, mijn ziet in de grafische industrie. En ik hier een omke, die wie begeleider van jonge leerlingen in dat vak. En die zijn, zou dat wat voor die wezen? Dan kist 4 dagen een werkje en 1 dag in de weekend naar Squallen. Naar de grafische scholen in Greens. Dat is misschien wel wat voor die. En wist eigenlijk liep het mij dat wel wat. En misschien liep het mij dat nog wel het meest. Dat ik maar 1 dag in de weekend naar Squallen hoefde. Dat weer wel wat. Hè? Nou, als er 4 dagen met Chinsens is, dan is dat wel een mooie oplossing. Ja, dat is voor mij denk ik wel de beste oplossing. Wist, ik rol uit de grafische industrie in. Ik werk bij een lietsdrukkerij in Ljout, bij drukkerij Dekker. Het bedrijf bestaat nog heel tijd, maar bij de heid van de man die ten nou de baas is. En dat wie een bepaalde leerskwallen.
Maar ik vond uiteindelijk... Ik had de grafische school in eens oormaken, want het wie prima voor mij. Maar het wie mij te saai, te uitvoerend. En ik ben net zo'n uitvoerder die het bijna elke dag ongeveer hetzelfde dwan had. Hè? Ik bedoel, wat er uitkomt van die drukpers is elke dag wel los. Maar het werk bleef hetzelfde. Hè? Dezelfde machine, Ja. dezelfde hal. Juist, als de technieken beheerst, dan is het toch wel een beetje de sleur. En toen dacht ik van... Zo, er is op mezelf niks mis met dat grafische vak. Maar hoe ken ik het nou voor mezelf, leuk meidje? Ik dacht, nou, dat is maar één manier. Dan moet ik gewoon zelf een drukkerij ha. En dan ken ik orenmeesken het werk doen letten wat ik net leuk vind. En dan doe ik orendingen. Zo is het wel. Maar goed, het was net van die in de dij op de oren. Maar ik heb in elk geval al mijn diploma's, hele vestigingsdiploma's, alle managementdiploma's die de nederig winnen, of die ik nederig vond. En dat ging me redelijk makkelijk over, want ik woord graag. En toen kon ik bij drukkerij, uitgeverij Ozinga in Bolsward komen. Daar zochten ze een calculatorassistent van de uitgever. En die uitgever wie de baas heerde Ozinga. Ozinga joeg het Bolsward Nieuwsblad uit. Joeg boeken uit. Hier een drukkerij. Dus ik wie daar eigenlijk helemaal op mijn plak daar. Dus ik had daar solliciteerd en wat daar oornam. En begin ik wennen vanuit Ljout naar Bolsward. En er zitten 4 broers in, die winnen al hier iets op leeftijd al, die naar de oren gingen met pensioen. En de laatst zittende directeur-uitgever, die zei van, ik zie wel wat in die. Dat zoest misschien wel op mijn stoel zet ik in als ik voortging. Nou, dat wie vlijend. En alleen nog het tempo waarin hij preludeerde, kwam net hier en al herinneren mij het tempo wat ik in de holle hier. En doe op een bepaald stuit, zeg ik een hele grote advertentie van de Friese persboekerij, Jette, dat doe al, in de Ljoute kranten. Waarbij men zei, wij gaan een uitgeverij opstarten voor boeken van, voor en over Friesland. En wij zoeken, en dat wie een pagina grote advertentie, we zoeken vormgevers, schrijvers, fotografen. Volle bak dus. Volle bak. En inderdaad als projectmanager die producties dwang ken. Ja, ik dacht, that's me. Dus ik in de sneeuwwinter van Johannes Zondag ga ik opbellen. En hij zei, kerst morgen komen. Ja. En ik wie de eerste die van Bolsward naar Ljout rieden, mij aan weerskanten 3 meter hoog sneeuw, zeg maar. Want die ik weer krijgt, vrijdag weer ik geen hond op het dik, maar ik hier te solliciteren. Ja, knap. Dus dat vol. Ja. Dus dat En ik was on. En toen ben ik als projectmanager in die beginnende uitjouwerij begonnen. Ja, en dat wie mijn wereld. Ja, okay. Wist, ik ben net zozeer een uitvierder, maar meer een creator en bedenker en facilitator van creatieve processen. Dan dat ik in de uitviering de beste ben. Nou, zo is het again. Ik ben onom en hij peri wat ik de uitjouwer, de man die het opzet hier, die oordingen dwan. Dus ik was de uitjouwer daar. En toen, ik wil niet zeggen dat het al je van een lijn dat ik hier, maar ik viel er mij volslijn op mijn plak. En ik kreeg het betrouwen van de directie van de Friese pers. Ja, zonder vertrouwen komt dat hier ergens. Nee, want als je in die ontwikkeling zit, dan is het fijn als mensen om daarheen die het vertrouwen jou. En doe verder gingen en op een bepaald tijd ziet er een directie en die zei tegen mij, nou ja, wist, formeel binnen wij die directie, maar we hadden net zo'n volle doel hoor. Nee. Door moest dat bedrijf maar runnen als wie het die een eigen bedrijf. Oké. En ik klaar. Ja. En ik wie nog net zo lang uitjouwer. En dan kom ik in de richting van de inhoud van het boek.
dat we in 84. En toen we een aantal jonge enthousiastelingen, nou is dat mijn vriendengroep, die organiseerden een Grut 60s festival in de Frieslandtaal. Back to the 60s heette dat in 1984. En ik dacht, daar ken ik wel wat mij, denk ik. Wist, zo begint het dan. Zo ook daar een boekje van meidje kennen. Maar ja, wist, ik dacht nee, dit maar door. Ik dacht, hier een crew in en ik meidje een videobon, een videoregistratie, een document neem ik het doe van dat hele barren. De opbouw, de omballingen, het gedoog, de optredens en het nawerk, zeg maar. Dus ik hierde een crew in en ik ging aan het werk. En toen werd de man is Denij. En er ging natuurlijk over wat geruchten binnen de Friese pers. Wat die Willinga nou weer bij Dijn had. En ik hier dan. Die man is kondig ik het voortendagelijks on in de kranten. Hè. Er komt een videodocument. Dat we in 3500 mensen. Hè, daar. Dus ik dacht, nou ja, wist. En toen trof ik een van die directieleden. En die zei tegen mij van. Goh, en die wennen. Hij wennen achter de Frieslandhal. Hij zei, ja, toen ik de bassen hoorde dreunen, zag ik jouw memootje dat je dit ging doen. Dus toen kon ik er niks meer aan doen. En toen zei hij van, maar dit is toch wel heel erg ver verwijderd van boeken, Robert, hè? Ik zei, ja, maar jullie zeiden, je moet het bedrijf runnen. Als was het je eigen bedrijf. En als het mijn eigen bedrijf was geweest, had ik dit ook gedaan. Ja. Toen weer de discussie oer. En toen we binnen een maand 2400 van die videobanden verkocht. Die had ik er nooit meer in hoe je het. Einde discussie. Mooi man. Goed, maar dat weer ook de eerste stapjes richting, nou ja, anno 2023, nee, een boek vol mooie verhalen. Gaan we straks nog verder praten. De namen vol, al even. Crosby, Stills, Nash en Young. Doen een meisje fjouweren, Our House. Bijzonder boon ik mij dit nummer. Ja, er is die boon wie dat doet ik die LP kocht nog net vanzelf. Maar nou achternij had een uitspraak van Graham Nash mij wel geholpen om dit boek neer te stellen. En dat weer? En dat is het volgende. Graham Nash had het noemerscrum I've almost cut my hair. En in een interview met Crosby lees ik dat die interviewer zei, ik vond dat toch wel een heel erg boos nummer, David. En David zei, ja, maar ik was ook hartstikke boos. Echt hartstikke boos. Want Martin Luther King was vermoord. En Kennedy was vermoord. En er wie nog wat. En hij zei, ik was zo boos. Dus ik dacht, dit schrijf ik van mij af. En toen ik dat interview van hem lees, toen dacht ik, ja, maar wacht even. De muziek die makker wordt in een bepaald tiertrek, die is er omdat de omjouwing mensen inspireert om linksaf of rechtsaf te slaan. Crosby wie inspireren voor dat nummer, omdat hij wie boos op de wereld, op hemzelf, door de mensen om hem heen. Nou, en toen dacht ik, doe ik mij dit boek dwande weer. Het is prachtig, al die verhalen van die rockers. Maar ik vind dat die verhalen in een rand brachten we de matten van de tijd. Wat barde er nou in de wereld, in de jaren 70, in de wereld, in Nederland, in Friesland. En ik dacht, ik moet invragen die even los van de muziek, dat voor mij, maar vooral voor de lezer van het boek, even schetst. Wat weer dat nou voor periode? Dus ik had Rimmer Mulder, voormalig hoofdredacteur van Liaute Vregen, van Wosto dat wan, Rimmer. Ja, natuurlijk wordt dat wan. Prachtig. Nou, kleer. Dus daarmee haast even de link naar dit boek en naar Graham Nash. Van Crosby, Stills, Nash en Young. The flowers in the vase that you bought today. Staring at the fire for hours and hours while I listen to you play your love songs all night long. For me, only for me. Come to
Stars. Crosby, Stills, Nash en Young. Het boek Rock'n'Roll in Friesland. Laat je van me al een tijdje. Een chokboek neem ik het maar even. Met prachtige foto's, mooie verhalen. Wat weer die eerste insteek eigenlijk? Want het begint met een liedsidee. Ja, het begint. Ja, het lied. Puur de verhaal of woest een tijdsbeeld del zetten? Wist ik wie ideeën hebben een bron nodig of een oorsprong nodig. En vaak is dat een liedsidee, hè? Het is een heel iets idee. Ik ben in mijn vrije tijd een beetje een straatfotograaf en een amateur stukjeschrijver, zeg maar, voor mezelf. En ik roen in augustus 19 op tongens die op een merk in Ljouwert werd antiquiteiten en curiosa en verkeerpje. Nou, dat ben ook generaal wat bijzondere mensen. En de mensen die te komen ben ik wel soms wel een beetje bijzonder. Dus ik kom daar graag om mijn portretjes te meiden of beelden vers te lezen die het niet zo alledaags binnen. Dus ik roem daar en ik trof daar een van de orde rockers uit de jaren 60. Die ken ik uit de jaren 60. En later moet ik hem ook bij die grote 60's feesten waar hij mij zien band of die ene keer in de ene band en de andere keer in een andere band. Waar weer het? Nee, dat wil ik eigenlijk net zeggen. Nee. Want uiteindelijk is er net in het boek te gekomen. Dus dat is een beetje een bijzonder verhaal, weet ik zeg. Maar het is wel mij, dankzij hem, dat het Safir gaat. Dus ik ren op mijn merk en ik tref hem en hij zei, wat doe je? Wat heb je? Een grote camera. Ik zei, maar ik een portret van de meid. Ja, natuurlijk, maar dat was, hij trots en ik blij. Dus ik riep naar huis en toen dacht ik, zo kan ik hem misschien nog wat zien. Als ik die meestal nou eens als hobby fotografeer en ik interview ze wat, dan hou ik voor mezelf een mooi documentje. Maar ik weet nog net thuis, of dat ik dacht, ja, wist, ik heb een levensmotto en dat levensmotto is eigenlijk van, als je iets heel goed wil doen, wat staat als een huis, verzamel dan mensen om je heen die vele malen beter zijn dan jij op deelgebieden. En ik dacht, ik maak gewoon de beste interviewers van Friesland vregen en de beste fotografen. En in mijn eigen, een van de beste farmjouwers vregen. Maar daar, op dat moment maak je eigenlijk al de kar om het grutter te Om maken. het grutter te maken. Dan zie je leuke verhaaltjes tussen scrapjes. Ja, doe ik dus weer toen wie ik eigenlijk al, ik denk van, wist, ik heb als uitjouwer ongeveer tussen de 6 en de 700 boeken van voor en over Friesland uitjoen. En ik had zelf net een boek geschreven. Als televisieproducent had ik mooie documentaire series, docusoaps maken voor de NTV en de KRO en dingen voor SBS6. Maar ik ben zelf nooit de regisseur geweest en ik heb de camera net in de hand. Ik ben een betinker, een creator. Ik verzamel je mensen om me heen en ik beziek je een team van die mensen te meiden en dan meid je van mij elkaar wat moois. En dan straalt het op het team over. Maar die nummers die eigenlijk nog op relatief weinig producten dus, uiteindelijk. Ja, nou bij die televisieprogramma's ik heb zit de oortiteling als producent. Maar dat weet dan niet. Maar bij al die boekuitjeften, bij de romans van Hielke Speerstra en van Ring van der Velde, wie mijn toevoeging de marketeer. Kerst ongeveer zes, hè? En met elkaar zie je naar juist de omslag en juist de verpakking, zeg maar. Maar daar wil je geen inhoudelijke bijdrage. Nee, en er was dus eigenlijk een mooi document achter. Ik wil, ja, want dat die van een prachtig boek over de Alversterrentocht en allerlei andere dingen. En daar zocht ik altijd de goede meesken bij. Wist? En ik dacht, ja, dat ken nou zo dat wel weg kennen. En doe is het begonnen. En ik ben dan ik wel van de concepten, dus dan komt er eerst een concept, goed terugdenken was het worst. En bij dat concept de goede meisken zie je. En nou, het wie me al heel gauw duidelijk dat, en doe ik nog geen rocker vregen, hè? Dus in de holle. Ik dacht, maar ja, als dit wat we de kennen, dan is er ook financiering nodig. De kerst net zomaar zo'n chokboek van 350 zieden
uitbrengen. En dan maar wacht je of dat gaat. Dus ik ben op zich eerst die van binnen mensen die mijn idee ondersteunen willen. En het idee wie breder dan alleen nog een boek. Ik dacht van ja, als het een boek is, kan het ook een expositie worden. En zo het ook een serie televisiedocumentaires worden kennen. In mijn eerste idee Fjouwer. Hier in 60, 70, 80 en 90. Nou, uiteindelijk komt die documentaire bij Omroep Friesland. De Wol, maar net Fjouwer, maar één gericht op de Friese Bries. Vind ik ook al mooi. Maar het begon bij mij bij Fjouwer, zeg maar. En ik hier nog wat orendingen. En ik hier echt nog wel iets theatraals dwan willen. Maar mijn eerste telefoontje naar het theater weer volop in de lockdown. Dat diegene die ik onder de telefoon kreeg zei: Robert, we weten niet eens of we dan nog wel bestaan. Ja, precies. Ja. Wist? Ik dacht, nou, dat moet even net. En saai is het eigenlijk groeit. En ik heb partners gevonden in Tresor, een geweldige partner voor dit project. Maar dat het rockers worden moesten, dat is dat vanuit daarin? Vanuit daarin, ja. Op het Ceylon? Ja, is dat. Ik dacht die... Maar daar heeft nooit in Holland heeft, nou, wist ik toch rockers en ik toch acteurs of ik toch schreeuwers of wat dan ook? Nee. Ik dacht, die verhalen van die rockers, want dat verhaal wat ik doe van hem Jedde, van ja, hoe gaat het? Hè? Nou, het gaat hartstikke goed. Soms sta ik nog wel eens op het podium en ik preulde wel een beetje. God, de wens van nog eens op het podium staan is er wel, maar of dat nou heel erg geregeld gebeurt, weet ik echt net. Nou, wist dat zo? Ja. Ik dacht van ja, maar wist, die generatie is er nou nog voor het grootste part. Als ik nog 10 niet wacht, dan binnen. Sommigen die het graag gaan, die binnen net. Zo. En ik wil dat weer het volgende laagje in de verdere ontwikkeling. Ik dacht, het zoveelste bandjesboek mat ik net van. Daar heb ik heerlijke de voldoening net uit. Nee, maar dan krijg ik meer een sameling biografietjes van in dit jaar toen kwam die LP uit. En de wie al een aantal van die boeken. Ik dacht, ik ben op ziek naar het diepere verhaal. Ik wil weten van... we kennen die rockers, de zien ze op het podium. Er zien een gillende meiden voor het podium en het wie prachtig. Maar er wie een tiert daarvoor. En er wie ik een tiert daarna, wist. Wij best op bennen, wat hast u die voordat ze op het podium kwam. En wat is de nijtiet met die Bart? Daar weet ik eigenlijk heel nieuwsgierig nee. En ik hoorde wel van verhalen vertellen en van biografieën die het net alleen nog maar geen oor. Toen brachten we de nieuwe single uit. Nou, en toen had ik het idee verder ontwikkelen. En uiteindelijk ben ik mijn plan bij Bert Loper op bezoek te gaan van Tresor. En ik zei, ja, wist, ik denk dat ik wat bijzonders had, maar dat is niet het zoveelste Mata Hari of Pieter Jelle Stroelstra. Precies, nee. Dit is van gehele andere orde. Dus wat vind je ervan? Ja. En het had misschien een jelle oren door. En toen zei hij van, dit gaan wij doen. Uiteindelijk, want komt er een list van 42 interviews in. Ja. Hoe is die list ontstaan? En wie die voetbal zo uitgebreid? Of nee, die wie net zo uitgebreid. Ik hier het idee en ik hier wel wat ideeën. Meer als voorbeeld van, daar zit een verhaal in. Dus als ik meer van dat soort mensen vinden ken, mij een interessant levensverhaal. Want de criterium is, hield iets west van, dat podiumverhaal is interessant. Maar voor dit boek moet het verhaal daarvoor interessant wezen. En ik het verhaal daarna interessant genoeg om uiteindelijk in het boek te landen te komen. Want er zijn rockers genoeg. Maar als er iemand voordat er op het podium die boekhouder weer en in een gelukkig huwelijk en daarna weer boekhouder in een ander gelukkig huwelijk, dan heb ik geen verhaal. Nee, dat is net echt rock'n'roll. Dat is net echt. Dus ik ben eerst op Sigien en ik heb ze maar neemt mededenkers om me heen samelen van, dit is mijn doel. Als ik nou als het voor mij een lissemeidje worst, waar moet ik net verjitten in mijn oorwagings? Worst dat listje dan meidje? Nou, alle mensen die ik vreeg had, die hadden die in, die hadden die listjes keurig netjes inleveren. En ik had dat naast mijn eigen listelijn. En uiteindelijk ontstaat er dan wat. En dan is het op ziek. Is nou dat verhaal interessant genoeg? Want het is net een boek van mensen die het oren mensen vertellen. Het gaat oren zelfs. Willen ze dat verhaal wel vertellen? Ja. Nou, en als het dan op ziek is, dan
nou ja, er zitten verschillende mensen in het boek. Dan moest wel even goed nadenken. Kan ik zijn in rugstreeks bellen, want ik weet wat het verhaal ongeveer wezen kan. Of heb ik daar een intermediair voor nodig, die het hem heel goed kan. Want ik ben al jaren uit zakelijk zo'n uit Friesland voort. In minuutje als die het misschien juist een beetje makkelijk, maar ik ben al, in 1990 heb ik mijn zakelijke activiteiten verleid naar orenplakken. Dus ik dacht van ja, ik wil ik net mispakken. Dus bij sommige mensen heb ik gevraagd, kist om me introduceren bij die en die. Nou ja, het enige wat ze berikken moesten voor mij, zeg even dat ik deug. Wist je, want dat weet ongeveer. Het zit wel goed, vertrouwen. Ja, dus. Eigenlijk gewoon basisvertrouwen. En de rest doch ik wel. Het product net te verkeerd. Er was bellen toch in een Robert en die komt... Die mag in elk geval de moeite nemen om zijn verhaal even om te Ja, die helpt net het hoes leeg, die komt gewoon een verhaal. Nee, en ik hier natuurlijk een hele lijst van suggesties. En de Amalikis is dat het selecteren van deze 42 zo van groslist naar die uiteindelijke kar, dat is geen democratisch proces. Maar dat denk ik net niet, jongen. Dat doe ik alleen nog. Daar komt toch nooit uit? Nee, dat doe ik toch van elke een die het mij onleveren is mij eigenlijk lieke leef. Maar bij de research die ik eromheen diende, soms pakte mij wat. Van het verhaal van, de lijst uit het boek vandaag maar even pakken, Mirjam Timmer. Het verhaal van Mirjam, als toen mij die eerste single op nummer 1 in Nederland en in België stiert, en op datzelfde moment als dat bericht als springt hij uit voor de trein, dan jouwt dat een beetje on wat de oren kant is. Hè? Dat zorgen we nou. Ze wordt de hemel in prezen voor het plak wat ze helle had in de muziek, maar er is ook een orenkant. En ze zijn orenmeisken. Sibirijn Schaaf uit Dokkum, die het als jong jongetje zijn heid verdrinkt in de greft in Dokkum. En Fortanij verongelukt zijn mem. Dat doet wat mij een band en mij het libben van dat band. Ja. En als die jongen dan op het podium stiert, dan neemt er ek wat mij van wat er belibben had. En ze geeft het mij oren en nek. Dus ik wie net zozeer op ziek naar de scherpe randjes of de ranzigheid. Dat wie ik net. Maar het moest wel een echt levensverhaal wezen waarbij mensen denken, ja jemig, dat is toch wel een verhaal, hè? En daar zitten de meesten natuurlijk net voor het dadelijkst op te wachten. Om dat verhaal even in een boek te zetten. Hè? Nee. Ik refereer ook even bijvoorbeeld het verhaal van Rick Meijer. Ja. Nou ja, Sid en Nancy verhaal een beetje. Hè? Dus ja. in een draaikolk van drank, drugs en geweld komen. Waarbij zijn partner om het leven kwam is. Door zijn schuld. Ja. Dat verhaal hij hem ook optekenen. Ja. Dat is heftig. En hij moest vanzelf wezen om het verhaal te vertellen. En nou, het is een heel belangrijk pad in zijn verhaal. Maar het grootste pad van het verhaal gaat ook orenzaken. Hè? Het is, maar het vangt wel de aandacht natuurlijk. Ik had Rick zijn van realiseerde hij dat in een goed interview Oerdien Libben die donkere periode die kennen we net vergeten. Nee. Dus het lijkt mij heel comforterend. Toevallig wie ik bij de expositie in Oben. En dat stukje, dat hele verhaal, maar niet eens het verhaal is volle breder. Ja. Maar dat stuk, we trekken de Ruud achter. Dat is van zijn jongen natuurlijk confronterend. Ja, maar ook van het publiek. Ja. Had het dan mij zei in der oer? Van tevoren had ik het mee Rico gewoon. En alle verhalen ben autoriseerd. Dus liek als de foto's, de mensen gaan de foto's zien die de fotografen maken. Maar zou ik het verhaal lezen. Ik geen zin ongedoch. Nee. En ik wie er net op uit. En als in zijn hier van ik dat interview wel oorjong, maar ik ben na Jerinsjoch wil ik toch leven net dat in het boek komt. Ja, dan hier ik een oor voor hem of haar zocht. Ja. Wist, een heel verhaal ken net. Als je een levensverhaal had, dan de ups en downs maar te wel in het verhaal. En een heel belangrijk stuk wij litten in zo'n levensverhaal, dat ken net. Dan hier het verhaal er
net inkom, dan hier ik een oor ziekje matten op dat plak. Even de vakman in die, hè? Want je bent natuurlijk al heel lang uit jou en bent ook altijd met meesken dwaande west. Heel lang dwaande west om meesken oer te hellen, om een verhaal te vertellen in een hele andere context. Ja, ja. Wat is belangrijk in dit? De bellen staan op. Ja. Eerlijk en duidelijk wijzen in de attentie, of begin je eerst voorzichtig? Hoe werkt dat? Nee, wist ik had zijn van sommige mensen die kennen mij, maar een protte mensen het net, of die kennen mij misschien uit de jaren 80 of zo, van die 60's feesten, hè? En of letter, wat ik was uiteindelijk ook voorzitter van die club. Maar de meeste mensen, denk ik, die kennen mij net, denk ik dan maar, hè? Dus ik denk, ik moet mij eerst maar even introduceren. Jou me even de tijd. Ik vertel even wat ik ben en wat ik dien heb. En dan kom ik straks bij mijn vraag. Dus ik heb even in kwart verteld wat welk plak ik innom in Friesland. En wat ik nou met dwaande ben. Dat ik mijn bijzonder project dwaande ben. En dat project gaat door de levensverhalen van de Friese rockers. En daar zit ik dan Jim hem of haar op mijn listjes stiest. En ik zou graag die levensverhaal optekenen worden toch. Een van de beste interviewers van Friesland. Zo heb ik de meesten geselecteerd. En sommige mensen moesten er wel eens even naar denken. God, bel me morgen nog even terug. En, maar op die ene oren wie kennelijk het verhaal wie eerlijk en goed. Ik had de ben geen meisjes geweest die zeiden van blijf alsjeblieft uit mijn buurt of zo. Wat moet je? Hè? Duidelijk wijzen, eerlijk wijzen. Eerlijk. Maar ik in de intentie van mijn goed luisteren, Rick of Mirjam. Ja. Ik vertel, we vertellen. Dit verhaal. Dit verhaal. Ja. En bij sommige mensen heb ik zijn van ik heb verschillende interviewers. Ik had dus 2 of 3 interviewers op het eigen voordij. Zitten de meesten bij West ruzie mij gewoon haast of anderszins. Slechte ervaringen met haast. Nou ja, ooit een slechte recensie misschien. Dat ken hè. Wat zeer, ja. Wist, en dat ooit zeer ken op hemzelf mooi wijzen in een talkshow. Ja. Maar als een stuk in zo'n boek. Als het levensverhaal ophelje wordt, dan moet er een vertrouwensboom wijzen aan 2 kanten. Oors dan krijg je net het goede verhaal. Nee, gaat het niet werken. Nee, dan gaat het niet werken. Praat straks verder. Eerst een nummer die stoe ik uit keers en hast. The Stones en The Honky Tonk Woman. Stones, Honky Tonk Woman. We draaien in dit geval even van Noorderwien. Met Robert Wielinga te gast, geerstoller van een prachtig boek. Ik ben het meeste verhaal nog lezen, ik ben erin bezig. Rock'n'roll in Friesland, de verhalen tussen 1960 en 1999. Natuurlijk, ben al die verhalen die even leven en vies mooi. Ja. Maar kisten zien je uitpikken die extra prikkeld had. Wat van jongens die bij wijze van spreken nog in de jaren 60 zelf spelen had. Best van het mooi vindt dat hij in dat boek te lonen kan binnen. Goh, dat is die vraag ik even net oprekken. Want daar heb ik. Wist het, die zit nog over in, hè? Door zei ze binnen die al je even leven. Maar ik kan je voorstellen, best bij de verhaal. Ja, ik ben blij met alle verhalen. En maar ik neem niet zo even het verhaal van Mirjam Timmer. Bijvoorbeeld. Bij de Leaks, hè. Dat is een toch wel wat drover verhaal uiteindelijk. Het verhaal van Sieberijn, de kwestie zich voorstellen als er opgroeist en dienheid en mem versterren vlak naar elkaar. Ja. Dan in het geval van Sieberijn, wist het dat van tevoren of ben je dat bij het schreeuwen hij hem dat ontdekt of zo? Nee. Want hij rent er net echt met de keer natuurlijk. Nee, maar ik ken niet meer precies betinken werd ik die informatie kreeg. Of lezen had. Wist in zo'n research periode dan
Ja, de research dorst om mensen heen. Dan krijg je een tip. En dan denk je van, goh, zou dat wat wezen kennen? En dan vraagt een van die, dus stille adviseurs, Kesto die, wist er wat van. Want het ergste vond ik, en gelukkig is mij dat net ook aan. Stel nou voor de vregers in. En let het denkt van, nee, dit verhaal is het toch eigenlijk niet. En dan mag het in een oor zitten. En dat doe ik net. Want als je in je vregest om zijn hele ziel en zaligheid om een interview te vertellen, dan jet er echt bij dat het gepubliceerd wordt. Tenzij diegene uiteindelijk zei van, ik wil toch niet, bij nader inzien wil ik toch niet. Hè? Dat kind. Maar andersom, ik snap die wel, dan mag je zien bij van ja, ik vond die verhaal net spectaculair nodig. Nee, ik snap wel dat dat net was. Nee, dat was voorkomen. Ik wil dat voorkomen. En er zijn dan genoeg lijntjes die ik heb in de muziekwereld van mensen die ik vrij ken van, goh, ik wist dat ik daarmee bezig ben. Ik denk dat hier een verhaal in zit. Doos is wat dichterbij. Denk dat een goed verhaal wezen kan. En ik had zin elke keer zijn van, het kind dus wezen dat ik er niks mee doe. Dus vertel nou letter net, zien die man of vrouw achter mij. Van, dus die is wel op het listje, maar de best in het inkomen. Dat voel ik eigenlijk leven net. Wist? Het is wel leven en laten leven. Maar ik zal je vertellen, ik ben opgegroeid met bijvoorbeeld een band als Trawelte. Ja. Dus het verhaal van Foppeland vind ik vind mijn jeugd en mijn sentimenten en mijn passie, vind ik dat hartstikke interessant. En toevallig kijk dan naar Foppen, maar daarbij denk ik moet dat verhaal sowieso even lezen van Foppen. Ja. Als dat soort mensen in je tussen te staan, dan denk ik van ja jongens, die Melvin van Eldrik, daar heb ik iets bijzonders mee. Of Arjen Kamminga, echt een rocker trouwens. Ja. Nou, wist Arjen is een perier ouder dan ik. En hij was een volle betere drummer als ik. Dus ik memoreerde dat al helemaal aan het begin. Ik wist ik wel een beetje van zijn verhaal. Want in mijn vriendenkring zitten mensen die het volle dichter bij Arjen zitten dan ik. Ja, ik wist dat is in elk geval een mooi verhaal. En een mooi figuur. En qua uitstraling en heel dicht bij dat rock'n'roll gevoel komt. Ja, want hij is altijd van het begin tot het einde rock'n'roll geweest. Hè? Had nooit wat oors dien. Nou, had misschien wel eens bijbaantjes om hij moest ik door de tijd. Maar uiteindelijk, Arjen is rock'n'roll. En die had, nou denk ik van alle drummers in Friesland, misschien wel op de meeste drumkrukkers zitten als waar dan ik maar. Ja. Hè? Arjen, kun je dit? Ja. Speulen. Mooi toch? Ja, maar ik ben gewoon in enthousiasme, dat spreekt hij dus ook hoor. Ja, dat spreekt me. En het type, Arjen Kamminga, het figuur. Leven voor de muziek. Maar dat had mijn oren meestal natuurlijk. Ik wilde dus meer. Wist je, het is voor mij moeilijk om er 1 of 2 uit te pikken. Omdat. Nee, misschien mag ik het ooit vertellen. De oorroende dagen, dat het boek verschijnd is. Ging ik, jongens of mevrouw Bergit, ging ik even in mijn leerstoel zitten. En ik lees nou, excuus, even een slokje water. Eigenlijk lees ik nou het boek wat ik produceerd heb. En het gekke is dat ik lees nou die verhalen als lees ik ze voor het eerst. Terwijl ik ze misschien wel 20 keer door hond om te checken, zitten de doublures in? Kennen die de betten net uit? Is het verhaal net te lang? Of is het verhaal net kwad? Of mis ik wat? Het lezen van de Geerstaller is oorlezen dan de interesseren in het verhaal. En nou lees ik de verhalen en ik meidje mezelf is dat ik nou dingen lees die ik net lezen. Nou, dat kan natuurlijk net weer wezen, want ik ga alles misschien wel 20 keer lezen. Ja, maar oorendingen vallen er dus op. Er vallen mij oorendingen op. En daarmee wil ik echt heel graag zeggen dat de interviewers die ik vrij gaf en die een enkeling zei, ik ken echt net, want ik ben mijn Ogrut project wandelen. Ik ben Savies mij de kar van de interviewers die het op een menselijke wijze het verhaal ophelpen en er de tijd voor nomma. Het is net even een quoteje heel. Nee, het is het levensverhaal ophalen, goedkeuring halen bij degene die het in het boek staat vanzelf. Ja, want ik kan me voorstellen dat bij sommige interviews het ook net bij een interviewsessie bleun is. Nee, dat denk ik echt net. Ik ben er net bij geweest, hè. Bij die interviews. Dat mat ik net, denk ik. Hè. Dat was net hoe de schoudermeisje en mij, een interviewer. Dat is zo'n Libbes verhaal interview is een intiem
samen zijn. En de verteller, mij dan ik vertel daar dit nou wel, maar ik wil leven net dat het in het verhaal komt. Zak in het dek, hè? Ja. En dus ik moest daar net bij. Maar ik lees nou die verhalen als een geïnteresseerde lezer. En dat is wel, ja, het is wel speciaal. Had nooit de neiging om zelf toch een paar interviews voor die rekening te nemen? Nee. Wist, ik ken denk ik wel redelijk schreeuwen. Maar ik denk, ik mat dat net dan. En ik was een prijs bij de foto's die ik maken had. Maar ik dacht van, nee, net dan. Net zelf pielen. Gewoon het idee deel zetten, op achtergrond. Wist, en kritisch. Ik wil een kritische volger wezen. En wel de kaders onder de interviewers en ik on de fotografen. Hè. Maar een grote vrijheid. Ja? De interviewers die vrijheid van, goh, het mag een vraag-antwoord interview zijn. Als je in een heel goed kist, maar het ek twee vrienden wezen die het elkaar treffen en elkaar hifje, zeg maar. En een goed gesprek gaan, en een goed gesprek aangaan bij een glas wijn. Dat ken ik. En dat mij een reportage wezen. Neem in mij ergens in en vertel dat verhaal. Het enige wat ik zei nou van, ik ken maximaal 2400 woorden van die broeken. Dus dat moet binnenblijven. En de fotografen weer nog eenvoudiger. Ik had ze al je geselecteerd op het werk wat ze dienen hadden. En daar zit geen tafel bij. Ik heb goed zien van wat past weer, wat past hier goed bij en wat net. En het enige wat ik zei nou van, joh, ik wil graag 12 foto's van die haar. Een echte portretfoto en één foto in oerlist mij de geïnterviewde in een habitat waar hij of zij zich plezierig vielt. En doordat goed in goed oerlist. En het mij in kleur wezen, in zwart-wit, het mij een collage wezen. Maar ik moet het vierkant hebben, want het wordt een vierkant boek. Ik wil ze pagina groot broeken kennen zonder in je vlees te snijden. Nou, en dan haast de meeste fotografen al mij. Want de angst van een gemiddelde fotograaf is dat hij een prachtige plaat had, maar dan komt er in een oors een vormjouwer of een uitjouwer en die snijdt er even uit wat hem het beste denkt. En dat moest even net. Dit is what you see is what you get. Grutskop, denk ik, hè? Ja, ik ben er heel grutskop. Ja. Ja. Het is moeilijk om net op mezelf, maar wel op het boek. Ik ben heel wies mee wat de fotografen en de interviewers en de vormjouwer net viert neer. Die had ik prachtig werk leveren, vind ik. Die had een rijst bracht. En ik ben er heel wies mee. Ja. Ik me heel goed voorstellen, ja. En dan was ik mezelf nog net eens uitlezen dus. Ik ben nou krek bij het laatste haatstikken van Rock in de Memmetaal. Dus het laatste stukje. Nou ja, wist, het klinkt wat raar. Natuurlijk weet ik wat erin zit. Maar als lezer. Als liefhebber. Het gevoel mij een glasje whisky naast die jongenslet. Het doet me heel goed. Ik vind, en het enthousiasme van de meesten doet ik ze vrij af. Dat is Ian, hè, de makkersmeesken, enthousiasme, een mooi verhaal. Maar uiteindelijk mag de prestatie dan nog wel leveren. Ja. Ja. En nou is de prestatie leveren. En als dan zoals wat er voor mailtjes en telefoontjes er binnenkomen van meesken die complimenten meidje oer, nou de integriteit, maar ook de kwaliteit van de foto's en de teksten. Ja, dat doet hij goed. Dan is het net voor niks vast in elk geval. Had de eerste mails die ik al binnenkregen van mensen die zit ik mis die of mis die? Ja. Nee, net mailtjes, maar wel de mensen die mij onsketten hebben. Van ja, ik sprak iemand en die vond dat hij er zelf ook wel in had gekund. Ik zei, ja, dat had ook best gekund. Ja, want dat krijgt natuurlijk. Ja, dat krijgt natuurlijk. Ik moet zeggen, zonder het heel verwiet maar ik ben ook niet te denken van waar maat erin en waar mis ik. Ja, dat is, maar ik denk dat elke lezer, heel normaal, elke geïnteresseerde lezer, die zal, denk ik al denken van ja, maar waarom hij nog niet? Of waarom zij wel? Ja. En waarom uiteindelijk hier ik plak voor 8 interviews per haatstik. En dat is best lastig. Het is wikken en wegen dus. Het is wikken en wegen. De worst ek. De verhalen matten ek net te volle op elkaar liekje. De verschillende mensen matten ek net te volle dezelfde bandjes achtergroen. Want dan krijg ik 2 keer ongeveer datzelfde verhaal. Dus ik ken het precies uitlezen hoe en wat. Maar dat vingst oor. Hè? Maar daar wordt al verteld hoe de opkomst van die band, waar hij of zij in ziet.
ik mag dus net INH uit diezelfde band die datzelfde ongeveer in oren worden ik nog een keer verteld. Hè. Dus het is een, en nogmaals, ik zei het al, het is geen democratie West. Het is een persoonlijke keus. Maar daar zit natuurlijk wel een oorendruk op. Want dit is een document. Ja. Ik ben wat grutter, maar voor eeuwig tussen scrapjes. Ik bedoel, hoe lang zo'n boek, hè? Maar goed, dit zit nou de komende 50, 100 jaar. Misschien wel langer misschien in de boekenkast. Dus dit is een statement. Ja. Viel dus die druk hè, aan de andere kant. Van, ja, maar ik ben toch een beetje met geschiedschrijving bezig. Hoe persoonlijk, hè? Ja. Hè? Ja, nou, ik weet net... Als die overweging nog... dat wel. Nee, ik heb het net veel als een druk, als wel een verantwoordelijkens. Nou van waarom doe ik dat? Ik maar moet wel... op het boek zit net, Robert Willinga vertelt 43 of 42 verhalen. Je zit er, rock'n'roll, het is... Had ik wel wat pretentie in zich. Hè? Ja, het had ik wel wat pretentie in zich. Ja, dat is ik zo. Maar goed, als je de lat net heeg lijst, dan presteert ik net. Hè? Dus, maar die oorwaking had wel makkers is, maar die context. Zelfs in die context wel, ja. Ik had Jette Broek in dit peteer niet het zoveelste bandjes boek. En een oorwie, nou ken het nog bij sommigen, hè. Ze libben nog. Nou kerst het verhaal nog opheljen van de Indo-rockers. Als dat hoe Chini doorst, dan van die oorspronkelijke Indo-rockers is er net niet meer oor. 20 jaar, hè, let ik maar even. Voor mij maar ze al je 120 willen zelf. Maar die kans is net, zijn heel groot. En werd ik wel een beetje mee zitten af. Uiteindelijk staan er maar 3 vrouwen in het boek. En dat ik haar ook zo mijn best dien om er misschien nog één of minstens één en misschien wel 2. Maar ik je nou maar permitteren en dan bedoel ik net zoer of vervelend. Ja. Ik denk, waar is aan een cadeau maar. Ja. Haast er ook nee, toch? Ik wil je naam, maar voor de rest ook net flauw doen, want het is een hele afgewogen keuze die smakken haast. Ja, ik vond Anneke in de muziekstijlen die zij naar Boetenbroch te min rock'n'roll. Misschien haar lippen wel, maar haar leven is wel rock'n'roll. Haar leven is rock'n'roll, ja. Maar ik nou, maar even duidelijk, maar wat die oorwaging ja, dat weer. Okay. Natuurlijk, al die mensen die staan op zo'n hele lange lijst. En dan, ik heb plusjes, 1 plusje. Ja. En grappig, dan krijgen we een beetje een insjoggen in. En uiteindelijk is dit de kar. Ja. Misschien hier kijk wel 30 oren meesken of 20 oren meesken of... Ja, maar de discussie hoort altijd. Ja, ja. Maar ik wil hem toch een heel iets doen. Ja. Die had ik een beetje best mijn boek. Hè? Dat is, Maar daar zal nog wel eens een... maar dat vind ik mooi. Er zal nog wel eens een mail komen. Graag. Ja. Ik had het op Facebook weer in die zei van maar niet alles staat erin. En dan kan ik alleen nog maar reageren. Maar 348 pagina's, het is niet niks. Maar niet alles past erin. dat is het, hè? Nee, dat is het, ja. Een mooi nijslagwerker. Hij komt zeker... hij had het al. Een prominent plakje bij mij thuis in de boekenkast. Kijk die vertellen. Bloedt het je bij? Is dit mooi west? Klaar? We beleiden er nog gezien maar een goed glas whisky en dat is het? Of Disconnected. Knip ik eruit. Oké. Het is nooit. Wist, ik ben nou heel wies met het boek en een prachtige expositie. Die combinatie die in de eerste ideeën ziet dat er in. En uiteindelijk hebben we dat gerealiseerd. Er zijn net zo'n soort exposities west. Oer dit T-track, de muziek in dit T-track, zeg maar. Dus ik ben er hartstikke wies mee. Ik zal net voortendagelijks denk ik weer zo'n project ompakken. Maar ik ben nog 12 projectjes dat ik met wanden ben en spielerij, weet ik het zo maar zeggen. Je laatste vraag nog. Bist er iets meer of beter achterkomen wat rock'n'roll nou eigenlijk is? Ik vind het onder dat woord zak grappig als je zegt wat is rock'n'roll. Zelfs de rock'n'rollers beginnen die show die dan noemen. Nou, dat is de soort muziek rock'n'roll. Ja. Maar dit slaat op een oorgevoel. Hè? Ja, dit is een beetje dubbel. Dit is een beetje dubbel. Zo, mijn kwartste gearvetting van wat is rock'n'roll muziek, daar begin ik maar even mee. Dat is muziek die je ouders niet mooi vinden. Dat is mijn kwartste gearvetting van rock'n'roll muziek.
Zo, er haast meisjes die het op een podium heel erg rock'n'roll binnen en rock'n'roll muziekmeidje, het is maar even, roer muziekmeidje, zit ik maar even. Maar die geen rock'n'roll leven hebben. En haast orenmeisjes die hebben nog nooit op een podium staan en die hebben een rock'n'roll leven. Ik denk dat rock'n'roll eerder een soort levenshouding of een levenswijze is. En is dat te definiëren? Nee, ik weet niet of het te definiëren. Wist, mijn jongste zoon die is in de 30 en die liet mij weten van, goh, wat ben ik blij dat je in de jaren 90 de hip-hop en de house mensen ook meeneemt in een boek over rock'n'roll. En toen schreef ik hem, we hebben even wat aan het appen. Ik zei, ja, maar wist, dat binnen de rock'n'rollers van de jaren 90. Zij meidje muziek die het hun orde net mooi vinden. En mij een attitude van, we doen het zelf, doe het jezelf. Doe het jezelf. Dat dienen de punkers ook al. En de hippies daarvoor. Ja, doe het anders. En doe het anders. En die reacties van onze jongste zoon. Ik denk van, ja, ik vind het mooi dat dat er uitpikt. Hij zei van, wat mooi dat het dan zo kneuterig begonnen is met het kopiëren van LP's naar cassettebandjes enzovoort. Wist wel? Eigenlijk is dat die nieuwe stroming had zijn eigen wij ik weer voen. En ik vind dat rock'n'roll net, zo in de meest enge term is rock'n'roll petticoats en jaren 50. Maar rock'n'roll is breder, is, nou ja, is misschien ook wel een beetje oorzettertje in de generatie die het voor je zit. Je docht dingen oors. Je fine dingen ek oors. Is er rock'n'roll ook net een beetje het leven dat heel veel oren meestal dachten van, dat hiek ik wel wol. Ja, ik denk, ja, dat denk ik ook wel. Ja. Vaak net onderdwaren, hè? Nee, dat is ik wel. Dat is ik wel, zo denk ik. Maar dat wie natuurlijk met de punk en mijn orenzaken natuurlijk ek. En als dat dan echt nog dorst in die memmetaal. Zo Fries is net mijn memmetaal. Maar als ik die rockers in de memmetaal dan is dat nou misschien wel dubbel rock'n'roll. Hè? Dan maken ze het orenmuziek. Hè? Ja. Punk of... En dan was ik nog altijd van de standaard taal. Engels is rock'n'roll. Ja. Engels is rock'n'roll. En Nederlands misschien nou een beetje. Hè? Ja. Maar dat is een jarenlang Nederlands wie voor Tante Leen en Johnny Jordaan. Hè, zeg maar. Ja, niet van de rockers. Nee, dat wie net van de rockers. Nee. En nou weten we dat het ook Oosten kent. Het Tink aan de Dijk en zo. En dan komt dat Frieske er ook nog bij. En dan komt het Frieske bij. Dus ik had er een grote waardering voor. Dus ik vond dat die Frieske rockers er ook in moesten. En dat het net alleen nog een boek over Frieske rockers wezen moest. Dat wie niet te eng. Nee, dat moest ik net, denk ik. Robert Wilja, ontzettend bedankt voor het boek. Kaartien. Bedankt voor het verhaal. Moordenstein en Koppelwoerst. We zijn nog hier in plaat. Zit een beetje van een dame door. Anouk Lost. Ja. Maar daar kan ik mee jongen. Omdat er zo weinig vooral in het boek staan. Ze willen dus net rock'n'rollers. Nee, dat wie maar. Wie net meer? Nee, rock'n'roll wie in de vorige eeuw wie dat wie mannenwerk, denk ik. Want het wie heel moeilijk. Uiteindelijk binnen de treien vooral die erin staan, met prachtige verhalen. Maar het wie net zo. En ik voel Anouk. Ik vind Anouk rock'n'roll in alles. Zeg maar. Onconventioneel. En ze maken voor mij muziek die heel dicht. Ik krijg er koude rillingen van om het samen te zitten. Dank wel. Graag gedaan. If roses are meant to be red and violets to be blue, why isn't my heart meant for you? My hands longing to touch you, but I can barely breathe. Starry eyes that make me melt right in front of me.